welkom bij Learn English met Ronald. Oftewel, welkom bij Leer Engels met Ronald. En we zijn alweer aanbeland bij hoofdstuk 15d. En de vorige hoofdstuk hadden we het over ware vrienden. En dit hoofdstuk gaan we het hebben over de valse vrienden. Dus woorden die in het Engels wel voorkomen, maar in het, zowel in het Engels als het Nederlands voorkomen, maar die in beide talen wat anders betekenen. Dat zijn dus valse vrienden. En het eerste woord in deze lijst hebben we beware, dus niet bewaren zoals bij ons, maar beware. En beware betekent niet bewaren, dat betekent oppassen. Voor bewaren, voor als je iets wilt bewaren, dan zeg je op zijn Engels keeping. Dus things that you keep, dat zijn de dingen die je bewaart. Het volgende woord in de lijst is glad. Glad, en glad is niet glad, maar blij. Dus blij. Glad op zijn Engels is slippery. Dan het volgende woord in de lijst is rare. Dus rare. Rare is niet raar, maar zeldzame. Dus rare is zeldzame. Rare op zijn Engels is, of raar op zijn Engels is weird. Dan hebben we rock. Rock. En een rock heeft niks, heeft jullie raden al, niks met een rug te maken, maar een rock betekent op zijn Engels een kleed of een tapijt. En los van wat voor tapijt er bedoeld wordt, kan er ook wel eens carpet bedoeld worden. Maar over het algemeen betekent het dus kleed of tapijtje. Rug op zijn Engels is back. En dan hebben we het volgende woord, is stout. Stout. En wanneer dat iemand op zijn Engels tegen je zegt, is het geen scheldwoord, maar zelfs een compliment. Want stout op zijn Engels is dapper. Dus stout is dapper. En nu zie ik dat ik ook hier weer een vergelijking kan maken, want zo hebben we dus stout is, of stout betekent dapper, en dan hebben we het woord voor stout is naughty, maar ook dapper op zichzelf is weer een valse vriend, want daarom staat hier niet bij, maar je hebt ook het Engelse woord dapper, wat op zich zoiets als elegant betekent, van je bent mooi gekleed, dat je dan ook zegt, you look dapper. En dapper, dat woord hebben we dus net gehad. Ook breed zou kunnen voor dapper trouwens. En dan hebben we nog het laatste woord, dat is worst. Dus worst is slecht, niet worst. Worst is slecht. En het Engelse woord voor worst is sausage. En dat was hem, deze Engelse les voor nu. Dus bedankt voor het kijken naar deze les. En het volgende geval, dus voor nu, bedankt voor het kijken. En goodbye. Dus thank you guys very much for watching and goodbye.